High five. Alright, babe. Is gelukt. Toppie. Yo. Bobbly, bobbly. Hoi allemaal. Vandaag is de eerste soep. De eerste schooldag. Lekker zonnetje. Eerste schooldag dat ik op mijn nieuwe school zit. Nou ja, ik ga natuurlijk met de hele school naar een nieuw gebouw. En dat is dus vandaag. Joehoe. En daar gaan we dus heen. Maar we weten niet zo goed waar we heen moeten. Nou. Mama wel, maar ik niet. En ik weet niet of je het goed kunnen zien, maar ik zit nu in de auto. En we rijden een beetje de andere kant, want normaal moesten we naar blok 2. Eigenlijk naar blok 1, want ja. Maar daar moeten we nu eigenlijk normaal heen. En nu gaan we namelijk naar de tegenstelling, naar blok 6 rijden we nu. Nou ja, ja. Dus we rijden nu de andere kant op. Dus het is wel even wennen, want ik weet nog niet waar ik heen moet. En ik weet niet waar ik zit in de klas. Dus dat gaan we dan wel zien. Maar nou ja. Hola, zonnetje. Het zonnetje is een... Oké, dat red ik niet. Het zonnetje is een beetje erg. Daarheen. Het zonnetje is erg. Dus en, ja, we rijden nu... sowieso bij blok 11. Dus we rijden al best wel ver. Even kijken. We zitten nog steeds in de auto? Ja. Huh? Ja. Want we moeten nu ietsje verder rijden met de auto. Dan normaal. Dan normaal. Normaal waren we er nu al bijna eigenlijk. Ja, we moeten we nu... konden nu eigenlijk al op het schoolplein staan. Ja, het is met de fiets is het wel korter. En dan kan je makkelijker tussendoor. En daarom zijn we eigenlijk wat eerder weg nu. Want ja. We zijn ietsje eerder weggegaan, want misschien redden we het niet met de tijd. Omdat we natuurlijk ietsje verder weg moeten. Ja, we moeten gewoon eventjes kijken hoe we het makkelijkste... komen. Naar jouw school kunnen. En iemand, een klasgenootje van mij, die kan gewoon via de achterdeur naar de school. Ja. Die heeft er gewoon in de achterdeur. Lekker zonnetje. Even kijken. We rijden nu een beetje op de snelweg. Nou ja, een beetje. We rijden niet op de snelweg. Nee, we rijden niet op de snelweg. Het is best wel druk in deze rij. Ja. Dan gaan we zo meteen maar even kijken of we ergens de auto neer kunnen zetten. Ja, dat kan. Nee, niet op de parkeerplaats zelf. Ach, moet ik? Dat het daar gewoon dan even wat drukker zal zijn. Wat als we de eerste zijn, dan kan het gewoon makkelijk. Maar we zijn er nu al een beetje bijna. Ja, we zijn er al bijna. Dat klopt. Ik heb hier volgens mij ook gefietst. Ja, dat kan mijn papa misschien. Ja. We zitten hier een keer lekker zat. Kijk, ik zal even laten zien waar we... Of je het herkent waar we nu rijden. En dan moet je hierheen. Links toch? Ja, deze kant. Nee, deze kant. Nee. Ah. Deze kant, ja. Dus kijk, het zonnetje is wel heel erg. Dus ik zal even zo. Kijk. Voor je is het schoolgebouw. Voor je. Kijk, daar heb je een parkeerplek en daar zit de school. Ja. Maar jullie zien het niet zo goed met het lichteffect. Voor jullie is het nog heel ver weg, maar dat is het niet. Even kijken. Het is gewoon hier. Nee, ze zijn aan het werk. Ja, dat is het best. Dat ze dat nu doen terwijl dat wij naar school moeten. Dat ze dat vorige keer niet deden toen ik er was. Kijk, dit plek zat. Ja. Oké, ik ga nu even uitstappen.
als we een parkeerplek hebben gevonden. Even. En ik zie er daar voor eentje. Nee, hier naast hem. Hier. Op en neer. Een beetje bij het schroeplijn. Ik weet niet of jullie me nog kunnen horen, want ze zijn bezig. Dus ik weet niet of jullie me nog kunnen horen. De vloer trilt hier wel in ieder geval. Ja. Ik ben al helemaal rond het gebouw geweest zelf. Oh. Maar je kan helemaal rondlopen. Ja. Kijk, ik zal even mijn school laten zien. Oké, dat ruikt goed. Nu niks. Gee, wat gek. Het is een heel groot gebouw. Dit is namelijk het gebouw waar ik in ga zitten. Het is zo verschrikkelijk groot. Ik weet ook niet hoe dit aan de binnenkant. Ja, ik weet hoe het aan de binnenkant er is. Maar niet nu, want ja, dat is gewoon even wennen. Maar ze klemt hier. Dus misschien gaat het ietsje anders lopen dan normaal. Mama, papa en ik. Hey, maar dat is hier de gymzaal. Ja, dat denken we ook. Daar denken we dan de gymzaal te hebben. Dus ik loop nu even. En dus nu lopen we bij een heel gek gedeelte. Mogen we hier wel, mama? Jawel. Lopen wel, maar met de auto niet. Je mag al bij de ingang staan. Nee. Waarom staan hun het dan? Omdat ze gewoon doorgelopen waren. Maar we hadden een brief gekregen of we even buiten de school wilden wachten. Maar dan gaan we ook met z'n allen naar binnen. Oh. Iemand heeft hier gewoon een papiertje ingestopt. Ook niet zo aardig. Nou ja. En jij zit dan hier aan deze kant? Ik zit daar, ja. Ik kijk precies daarop. Oké. Okay. Dus ja, mij kan je denk ik dan niet zien. Oké. Okay. Nou, zien we straks wel even als we naar binnen gaan. Ja. Huh? Het is koud en ik heb niet mijn handschoenen mee. Vind ik ja? Nou joh, zo koud is het niet. Ja. Oké. Waarom doen we nog wel? Heel veel mensen lopen op het schoolplein. Ja, die gaan er allemaal verzamelen. Echt iedereen gaat erop, mama. Ja. Kunnen wij er ook veel op? Nou ja, dat was vriendelijk verzocht om even buiten de hekken te wachten. Oké, ik ga de video even stoppen. En dan zien jullie mij, denk ik, nou ja, zo meteen als de school is afgelopen. Oké, tot zo meteen dan als de school is afgelopen. Nou, wat gaat er gebeuren? We gaan er binnen. Heb je een afstand? Ja. Zit je daar nou gewoon in je nieuwe stoel? Maar je kan je voeten toch erop zetten? Ja. Zit dat lekker? Ja. Ik heb het heel goed. Ik heb het weggevallen. Oh. Nou, ik mag wel dat. Hé, maar dit zit wel, wel goed zo, hè? Ja, zeker. Of wil je voorin zitten? Je mag nou wel maar nog kiezen. Ja, ik kies.